De storm die afgelopen zondagmiddag voor onze provincie trok, heeft vooral in Zuid-Limburg voor veel schaai gezorgd. Het waren met name omvallende buimen die voor de grootste problemen zorgden. In het Zuid-Limburgse Mechelen zorgde de storm niet alleen voor schaai aan een woning, ook moest een hospice werden ontruimd. Brandweerwoordvoerder Ger Kitsen legt uit wat er gebeurde. Wij staan hier in Mechelen. Zoals jullie kunnen zien is een tak van een boom afgewaaid. Heeft het achterliggende gebouw flink beschadigd. De schoorsteen dreigt om te vallen. Het andere wat hier speelt is het hiernaast gelegen hospice. Daar zitten een viertal mensen. En de mensen zijn op dit moment intern verplaatst. De boom wordt onderzocht en wordt bekeken of er dreiging is dat de boom op het hospice kan vallen. Dit huis aan de Spoorstraat in Brunsum werd volledig onbewoonbaar verklaard nadat een grote boom was omgekiept. Ook getuigen vertellen wat ze zogen gebeuren. Ik was gewoon tv aan het kijken, ik zag al de spullen door de tuin wat waaien. Ik dacht, nou ja, zolang het daar waait, laat maar liggen. En op een gegeven moment, 20 voor 4 of zoiets, waaide dan op een gegeven moment in één keer een hele berg met takken en de boom landde het raam af. Ja, toen lag de rots hier. Toen zijn we eens gaan kijken. In eerste instantie dacht ik, oh ja, een paar takken. Ik dacht, nou ja, het zijn toch wel veel takken ondertussen. Totdat ik op een gegeven moment dakmateriaal zag liggen en de hele dakgoot liggen in de voortuin en ja, dat soort spullen. Ook in Kerkrooij werd een huis flink beschadigd door een omvallende boom. En een auto die neven de woning sting stootte los. Een vrouw die in de woning thuis was kwam met de schrik vrij. De partner vertelt wat er gebeurde. Ik was niet thuis, ik was bij mijn ouders thuis. En de vriendin was wel thuis, die was aan het koken. En ik kreeg opeens telefoon dat de boom naast het huis omgevallen is in de woning. Ja, gelukkig is ze ongedeerd. Ze had me van tevoren gebeld, maar ik kreeg hem nog niet te pakken toen ze binnen was. Dus ja, ze kwam ook eigenlijk niet naar buiten, dat de boom voor de deur ligt. Ik ben net wel even binnen geweest, ik heb me even tussendoor gevrongen, maar ik heb binnen in het huis, in de voorkant is alles kapot. Dus, ja, en ik heb pas verbouwd, dus kan ik nou opnieuw beginnen. In Midden-Limburg was de schaai een stuk kleiner. Al werden het outletcenter in Remun voortijdig gesloten. Hier bij de SVB-bank in Remun zijn in het verleden de platen naar ondergevallen. De brandweer was hier voornamelijk goed voorzorg aanwezig. Op bungalowpark Reewoude, in de buurt van Herkenbos, vielen 2 buimen om, maar omdat die halverwege bleven steken tegen een andere boom, bleef een garagehuisje een erger lot bespaard. Ook het verkeer had in de hele provincie last van de storm. De A76 werden afgesloten voor al het verkeer nadat een boom op de rijbaan terecht was gekomen. Om met de trein op die bestemming te komen was zondagmiddag ook geen goed idee. Nadat in Kerkrooij een boom op de bovenleiding was gevallen, besloot ProRail om het hele treinverkeer in Limburg tijdelijk stil te leggen. We waren net vertrokken uit Kerkrade Centrum, echt maar een minuut of zo gereden. En ineens hoorden we een heel harde boom. Dus wij stonden allemaal denk ik wel een beetje te kijken van ja, wat is het? Het blijkt dus een boom te zijn die op de trein gevallen was omdat het zo hard aan het waaien is. En ja, nu zijn we dus door de politie geëvacueerd en we gaan zo even kijken wat de volgende stappen zijn. Nou ja, iedereen is uiteindelijk wel uit de trein gekomen, maar ik denk dat iedereen wel een beetje schrok omdat we ook niet meldingen hebben gekregen of zo, maar wat er gebeurd was. Omdat de stroom uit lag, dus dat was ook niet echt mogelijk. Maar ik denk dat we allemaal wel wisten wat er gebeurd was. Wie groot de schaai exact is in Limburg is niet bekend, maar die loopt in de miljoenen.